Dit zijn allemaal kinderen die al tweede les hebben gehad. En deze kinderen die hebben nu afgerond en opgepoetst en gewaxt. Nou, zo kan je zien dat er een enorme diversiteit aan vormen zijn ontstaan. Of het nou abstract is of figuratief. Kijk eens. Ik kan alleen maar dingen zien. Helemaal nat gepolijst in water. En vervolgens ingesmeerd met een was. En opgepoetst. Voornamelijk nog kleine butjes en kleine kiertjes wegwerken met de gutjes. Ik probeer daar subtiel mee te zijn, nogmaals op scherp. Ik heb wat grote pijlen meegenomen en dan de kleine pijltjes. Die ga je gebruiken eigenlijk voordat je het gaat polijsten, misschien een keer nat of droog. Zorg ervoor dat je oppervlakte gewoon glad is. Dit gedeelte en dat gedeelte, dat is natuurlijk een enorm contrast geworden. Dat wordt nog meer naarmate deze strakjes gepolijst is. De polijst houdt eigenlijk in dat je het zo fijn mogelijk opschroeit, dat alle even mee de weg zijn. Wat heb ik gehoord, dus dat je naar de steen moet luisteren. Ja. Moest luisteren. Wat heeft de steen jullie verteld? Hij wou graag dat hij aan twee kanten, aan de ene kant heel ruw was en aan de andere kant heel glad. Laat die gladde kant zien. Wat denk je er nog aan te kunnen veranderen dan, met hakken? Dat hij puntiger wordt. Dat er meer contrast zit tussen glad en... Oké. Jee. Ik hoorde net dat je naar de steen moet luisteren. Wat heeft de steen jou verteld? Dat is een doodje hoofd. Oh ja, het leek eerst zo'n dood hoofd. En toen was het de dag van Bob Marley en toen werd het een peace teken. Ah, oké. Okay. Dus. Het is meer een tempel op een berg, maar dat was de bedoeling. Nou, Anke, zou ik inderdaad heel even je steen mogen laten zien? Eerst even omdraaien. Nou, dit is de originele steen, zoals ze hem, eigenlijk vooral dit stuk. Zoals Anke hem heeft uitgekozen. Ze begon in eerste instantie met een soort van hartvorm, maar ze zag er al wel een soort van gezicht in. Ook hier weer het stuk originele steen. Hier is ze gaan polijsten. Hier zie je het gezicht met het haar. Dit is al droge polijst. Hier zie je al allerlei lagen van de steen. Niet zozeer aders, maar dit zijn lagen. En dit is wat zij bewerkt heeft met een hamer met allemaal motiefjes erin. Een soort van pikhouweel. Daar heeft ze allemaal vormpjes mee ingeslagen. Dit gaat ze strakjes met water polijsten. Dus nog een keertje fijn schuren, van een hele grove koren naar steeds fijner. Nu is met een katoenen lapje. Je krijgt allemaal een wit katoenen lapje. En een beetje was. Dat zit hierin. Dan smeer je alleen maar op hetgeen wat jij zelf wilt. Dus wat gaat glimmen.